Mongool, of varkensvel, foute. Dat kan uit de Antillen. Dat kan ook gezegd hebben. Kan ook zijn dat ze dyslexie heeft. Dat zal verwacht maar niet. En corona is ook populair in Utrecht, hè? Ja, in andere jaren. Je weet dat hij nu ook een buitenlander is, hè? Ik heb wel, ja. Ik was ook met de fiets, hè? Maar ik had ook gestudeerd in Nederland. Hij is nu een allochtoon. Ah ja, alle zigeuners spelen. Zoals als ze nog in de buik van de moeder zitten. Nou, nou. Het is stigmatiserend. En nog rijden spelen. Net alsof iedere ene gozer mooi is. Ja, de meeste wel dan. Maar ja, dat... Dat zijn kleine jongetjes waar jullie wel bang om mijn ene gozer gaan. Een traumatische jeugdherinnering, hè? Ja, Ricardo Universiteit. Dat wordt een grote naam. Wat ik altijd grappig vind, is dat Freud nu al jaren wordt afgekraakt. Die man heeft een grote invloed gehad. En zelfs negatieve invloed kan goed zijn. Als mensen over gaan nadenken, ik ben het niet eens met Freud, had hij bereikt wat hij wou. Want je ging nadenken door hem. Maar toch, voor zijn tijd had hij ook wel een revolutionaire. Goede dingen. Kijk dat hij veel fout had, is logisch. Hij was bijna in zijn eentje, bijna alles gedaan. En hij kreeg wel wat hulp van die handen. Dat is toch wel bijzonder. Toen ik hier naartoe reed door Neerbeek. Ik heb ook gegeven. Heb ik een keer mijn kamp gevonden van Hitler. Die is bij mijn zus. Ik had het ook. En iedere journalist en iedere geschiedkundige zei het boek was slecht geschreven, maar dat is omdat het ook is. Schilderijen zijn ook heel lelijk, maar omdat het Hitler is. Hebben jullie wel schilderijen gezien van Hitler? Ja, een paar. Ja, op televisie heb ik. Het zag er goed uit. Ja, er zijn nog wel een paar foto's foto's. Maar kunst kan geen fout zitten. Dat die een raam ervoor heeft, maar die andere vind ik wel mooi uitzien. Maar kunst kan er zogenaamd nooit een foto zitten. Ja, maar je ziet dat het bedoeling is. Klopt, je ziet dat het een bedoeling was om iets anders te maken dan dat eruit is gekomen. En dat vind ik dan toch wel een foto eigenlijk. Weet je, dan heeft hij dat raam heeft hij heel raar getekend. Het lijkt met twee andere ramen. En het lijkt alsof hij open wil maken, maar het is verkeerd vervallen. Maar ik zou die Mein Kampf wel willen lezen. Je kan hem ook online halen, maar dan krijg je altijd die herschreven versies. Ja, die hoef ik niet. Ik weet ook wat dat voor ons is. Zij heeft dat boek van mij en ze heeft het boek De Geheime Oorlog. Dat is een boek uit 1939 waarin een Duitse wetenschapper zegt die oorlog gaat om azolie. De Duitsers konden de moleculen krijgen waardoor meer brandstof kwam uit de aardolie en meer motorolie, etc. Dat was een bedreiging voor de wereldeconomie. Dat stond in dat boek. De geheime oorlog. Ik denk ook wel dat dat echt de reden is. Het gaat nooit om moraal. Ja, als we eerlijk zijn, er is geen één oorlog die gevochten is voor goedheid. Er is altijd een andere reden. Maar er waren wel een aantal Amerikanen die eigenlijk voor hier waren. Dus het was bijna anders gelopen. Eigenlijk. Ja, het is heel interessant. En hij is toch over 50 jaar zullen ze toch wel een grote man zijn. Het verhaal van Jesse Owen, dat Hitler slecht was tegenover hem, dat klopt dus niet. Dat is een goed dat is een maar er wordt ook gezegd, de overwinnaar schrijft de geschiedenis. Ja. En dat is dan. Dat is het jammer, want de geschiedenis is heel interessant. Maar alle recente dingen van de afgelopen 100 jaar kan je niet beschrijven. Voor de Romeinse tijd geloof ik wel dat niemand een agenda heeft. Maar de recente dingen. Maar het is heel veel psychologie trouwens. Er is ook heel veel in de psychologie nu als je dat leest. Er zitten ook heel veel onzin dingen in die ze gewoon geloven en die niet helemaal geloven. Sociologie is eigenlijk interessant, hè? Want dat gaat over de studie van groepen mensen. Groepen mensen kun je beter besparen dan een individu. Kuddedieren. Ja, hun zeggen juist niet kuddedieren, want een kudde doet het om slim te zijn voor overleving. Hun zeggen een zwerm. Want een zwerm die doet wat een zwerm doet, zonder dat hij echt bij nadenkt. Wat dat een interessant doet. Dat was dus zeker toen in Nederland toen het begon. Misschien zou je dat ook wel leuk. Oh, je kan je dat boek niet lezen, een boek van propaganda. Het is een heel interessant
belezen. Ja. En het heeft ook effect op de economie, hè, want de economie is ook geen zwaartepak. Kijk nou naar Tesla. Tesla is meer waard dan Toyota. Het is verschrikkelijk. Het was maar een heel klein gedeelte van alle opmerkzaamheden. Ik heb mijne verkocht op 6,50, dus ik heb 800% winst. Want ik weet dat het nou een keer gaat dalen, want dit kan niet, dit kan niet. Al die merken, vooral de Chinezen, ja, zijn heel sterk bezig. Ik heb in de Chinezen geïnvesteerd, want ik denk de Chinezen die zullen waarschijnlijk wel. Tesla maakt al die dingen aan de Chinezen, die gaan proberen en dan komen met een... Net als een wolf en een hyena. Ja, maar het is wel interessant. NIO heet die. Die hebben een eigen elektrische bedrijf in China, door de overheid. Oh, oké. Dat is heel interessant. Ja. Nee, ik heb maar bij een geldkamp zitten, ik heb niet veel mensen natuurlijk, maar dat is toch wel leuk. Nee, niet echt. Dank je. Als we dit zijn nog... Het is een andere woord, je voelt zo heel wat. Nee. Ja, je hebt een foto. Ik heb een foto. Hoe heet? Ans. Ans, dit zijn nog geboortes van vorig jaar. Kan ik ze niet gooien, dan doet het pijn. Nee, ik ga niet gooien, dat doe ik niet. Ik heb maar een boven mijn kaart. Ja? Ik helemaal niet op de zin, dus ik heb zo'n geboorte moeten weggooien. Ik heb trouwens een machine gereden, hè? Ik denk dat het kooldioxide is. Maar het ziet er wel mooi uit. Het is niet helemaal compleet, ontbreken kleine dingen. Maar ik heb hem bij mensen gekocht uit Acer. Hij lag uit elkaar, dus ik heb hem ook goed uit elkaar laten zien. Ik ben ook wel slimmer geworden, maar... Dat is wel leuk. Moet maar een foto maken. Ik ga alleen even zien of hij... Zou ik een moeten openhangen ofzo? Dat is mooi. Zou ik een maand geleden een set, of niet? Set voor drie personen gekocht. Ik ging niet zwaar. Dat lijkt me wel apart. Het is niet makkelijk weten. Nee, het was toch geweest voor carnaval, maar ik vond het leuk, is naar kunst. Ik heb hem op de foto staan. De wielen zijn uit een kinderfiets, die zijn verlicht ervoor. Oh ja, dat is Dat is een ruil van zwaar. Maar dat is een ruil van witte. Dat is niet zo voor wat, hè? Ik denk dat die vrouw is. Dat is het. Ik vind dat die vrouw is een zwaar. Ja hoor, ja. Dat kijk, het is het gedeelte waar je op rent, is aluminium, dat carbon daar niet tegen kan. Carbon is zo sterk. Dan zijn de kogellagertjes nog altijd van staal. Wat allemaal zo goed is. Ik las iets over dat onderscheid je daarna gifstoffen van aluminium. Ja, dan word je benauwd van. Dat er nou meer naar voren komt, dat ze zeggen, blikjes van aluminium en zo, is het misschien toch niet zo goed te zijn. Nee, maar ook deodoranten, daar zit het ook in. Ja, dat spuit je recht. Trouwens daar kwam, of zij wel helemaal hoe je haar voorgesteld had, van lengte qua stem. Ja, maar dat is van zij is ook groot. Ja, groot voor Australische stammen. Was je daar echt een lange man daar? Ja, dat is wel. Ik had er wel je ook uitgevoerd in de tijd. Met die vader heb je helemaal geen contact gehad, hè? De prestige plek van zijn dochter aan. Ja, alleen dat is minder ziek. Maar
Maar ik weet niet wat de laatste is, maar ik denk dat het gedeelte over het moeder. Maar ik kom nooit op bezoek. Maar kijk, ik weet niet waarom ze dat hebben. Wil je er wat tussen zeggen? Je mag maar. Je moeder was nog praktiserend moslim of nee? Nee, die zijn allemaal. Je vader ook niet? Ze zijn uit het buitenland. Anti? Ja, dat is wel. Oh ja, hier komt een Erdogan in de partij, denk ik. Erdogan stemt ook. Was wel een afvallijke partij. Ja, Joodse bloed. Erdogan zou Joodse bloed hebben. Ja. Ik denk dat het Israëlische propaganda is. Ja. Soms is het heel moeilijk te onderscheiden, waar is een fictie. Ja, dat is een fictie. Maar hij is wel gewoon een kleurzaam. Ja, hij heeft geluk, hij zit in een positie daar, hij weet dat zelf ook. Daarom kan hij die dingen doen. Heeft die kerk ontheiligd, hè? Die Hagia Sophia, hè? Naar de kerk. Maar er waren ook veel dit jaar vermoord, hè? Maar de kerk noemt niet de werkelijke daders. 99% van de gevallen waren fanatieke moslims. Vooral in Afrika en Azië, hele dorpen uitgemoord. Ja, de paus heeft er ook niks van. Hé, hey. Nog blijven. Ja, wat dat betreft. Nou, je kunt gewoon plakken, je hoeft ze niet allemaal op te eten. Kom misschien wel. Oh, dit is een schaalcomputer, jong. Ja. Die heb je pas gekocht. Nee, ik weet het niet. Ik wil wel een van die muntjes, wel een pas foto's. Wat je nu erin steekt, zijn? Ja, kom straks wel. Oh, nee, dan maak je een ingevallen. Dat is niet vaak. Dat is van de vorige eeuw. Van de stoommachine. Kom maar een keer bij mij. Het grootste game is wel op een hele tiende. Ja, Sony had een stomme blunder, hè? Ja, maar dat komt. Met dat spel, hè? Ja. Gigantische flop. Maar iedereen, ja, maar dat heeft wel. Maar iedereen wist dat het zat aan. Weet je wat dat is? Die game die was super overhyped. En heel veel mensen die net wachten, die jong zijn en die hebben nog niet veel ervaring. 2077 heet dat spel, hè? Cyberpunk. Maar is daar over stommiteiten gesproken? Dat was anderhalf jaar geleden een stint. Dat ze gebruikt op kinderdag gebleven. Die vroeg op hol. En die meisje van de groep kinderen, die kwam met de kinderen onder de trein dood. Dus ze mocht niet meer mee gereden worden. Afgelopen week hebben ze een nieuwe veilige versie voorgesteld voor de pers. En terwijl ze een demonstreerde voor grimpergrond. Dat was de gebeten versie. Heb je het gelezen? Is het belachelijk, ja? En Volkswagen komt met een auto uit. Elektrische auto. En de rempedaal die breekt af. Veel te zwak gemaakt. Het zijn toch... Daar werken honderden mensen aan. Hoe kun je zo'n stomme tijd begaan? Maar dat van die stint, dat was echt belachelijk. Dat filmpje kun je op YouTube zien. De illustratie, dit is dan de nieuwe verbeterde stint. En de hoogste veiligheidseisen voldoet hij. En dan stik ik hier al de contactfunk van het brand uit. Ja, dat is dan wel veilig, hè, want er kunnen geen kinderen meer aan. Maar jij ziet jezelf nu toch echt wel als slim. Slimmer dan de meeste mensen. Dat was een paar jaar geleden anders, hè? Dat is onzeker. Ja, ik heb je gezegd, de meeste mensen kunnen niet meer hoofdrekenen. Kijk, je moeder en je oma, die zijn ook van de generatie. Ja. Dat je uit je hoofd moet weten, maar iedereen doet dat met zijn telefoon. Ja. Als ik je Angelo vraag hoeveel 1 plus 1 is, weet je het ook niet. Ja. Hoeveel is 1 plus 1? Ja, ja, maar hoeveel is het? Hij probeert tijd te rekken. Ja, dan moet ik 2. 11. Oh. Ja, 1 en 1. Maar dat keer zei al in lekker. Wie had je het meeste gemist trouwens? Een brutale vraag. Nee, van hier. Je moeder. En daarna? Willem. Willem had het andere. Mariska heb je het meeste gemist, denk ik, hè? Nee, maar dat moet je ook niet zaken. Nee. Hij houdt van iedereen hier in de kamer, dat weet ik. Maar dat is echt altijd de koop van mijn kinderen evenveel. En natuurlijk hou je van je kinderen, maar is altijd... De ene is in dit beter, de andere dat. Oh, moet je het weer opruimen, Sambo?
Ja. Oh, wat jammer. Ik wil wel weten. Maar het is wel geweldig dat hij dus universiteit doet. Omdat je altijd een beetje handje was.